Vandaag zijn we op de Martial Arts School op de Veverhofstraat. Goedendag meneer, wie bent u? Hey, goedemiddag, ik ben Martijn Dams. Ik ben de eigenaar van deze sportschool MMA Martial Arts. We geven hier taekwondo lessen, Songnam Taekwondo. Het is een systeem dat in Amerika is ontwikkeld, gebaseerd op het traditioneel taekwondo. En wat we proberen te doen is om bij iedereen die wil trainen, de ruimte te geven om te trainen. En op een leuke manier met het lichaam bezig te zijn en wat zelfvertrouwen en wat levensvaardigheden te leren. Heb ik toestemming? Oh, deze zaal. Daar ben ik zo binnen te komen. Meneer! Ja, meneer! Ja, mevrouw! En dan maak ik jullie al. Wolfleur! We noemen het in oud-Koreaans noemen we het een dojang. Dat is onze trainingslocatie. We zijn hier nu bezig met de kinderlessen. We hebben de deuren even dicht gedaan, zodat we een goed interview kunnen houden in ieder geval. En we zijn hier een fulltime academy op de Veiverhofstraat in Rotterdam. Veiverhofstraat nummer 82. We geven ook lessen in Bleiswijk, in Sporthal Rijneveen. En in Roon, in de Portland Sportzaal. En we hebben één dependance in Oudewater. En daar wordt een trainee van mij wordt daar lessen gegeven. En zo hebben we inmiddels 4 locaties staan. En dan zijn we met ruim 120 leden zijn we aan het bouwen aan de organisatie van deze sport. Meneer! Ik ben om een goed mens te zijn. Eerlijk in mijn hart. We krijgen een heel uitgebreid systeem van opleiding, waarin je opgeleid wordt tot zwarte band en vervolgens als verder wil tot instructeur. En daar hangen de certificaten aan die je nodig hebt. En dat betekent een instructeur is 3 jaar in opleiding bij ons. Na die 3 jaar en regelmatig testen kan je op een groot internationaal evenement kan je voor de meesters verschijnen. En na een stevige stoomcursus kan je examen doen om gecertificeerd instructeur te worden. En dat zijn de certificaten die we hier in de school hebben hangen. En die we veel gebruiken om te laten zien wat je al gepresteerd hebt en wat er nog te doen is voor de mensen die nog onder je staan. En onze grootmeester Emeritus die heeft al gezegd van er is altijd meer om te leren. En er zijn dus wel meer certificaten om te halen, dat klopt. Dit is een medaille die ik gekregen heb van mijn instructeur. En dat is een Portugese schooleigenaar. Het is een medaille die aangeboden is namens alle Portugese schooleigenaren. Dat zijn er inmiddels 8. En aangezien ik de eerste ben die in Nederland van zijn hobby zijn beroep gemaakt heeft en dit als professie ben gaan doen, hebben ze me dit als erkenning gegeven voor het feit dat ze hoe trots ze zijn op het feit dat we steeds meer mensen krijgen die op een professionele basis bezig zijn met deze sport. En niet alleen op vrijwilligersbasis of op basis van een hobby, maar gewoon echt een beroep te van maken. En elke dag, 24 uur per dag, als je zolang je niet slaapt, ben je bezig om deze sport groter te maken. De volgorde van de banden, kunt u daar misschien over vertellen? Dat is heel makkelijk in die zin. We beginnen met de witte band. En de witte band staat bij ons voor puur en zonder kennis. Wat betekent dat een student echt zonder kennis van deze sport komt die binnen. En kan die gaan, is een onbeschreven blad wat beschreven kan worden. En zo lopen de kleuren op via oranje, wat de zonsopgang symboliseert, naar geel, de zon vol aan de hemel, naar camouflage, de jonge boom die in de, tussen de grote bomen verscholen staat, naar groen, een stevige boom vol in groei, vol in blad, naar paars, wat in het Koreaans een kleur van een berg is. En vervolgens, als je die berg overkomen bent, rijk je naar de hemel, blauw. Zorg je dat je stevig basis, een stevige fundament in taekwondo krijgt. Dus geworteld bent, dan pakken we, dat is gesymboliseerd op bruin. Vervolgens de laatste stukjes naar het einde van de eerste dag, de eerste groeifase. Rood, de zonsondergang aan de hemel. Rood-zwart, voorbereiding op zwarte band. En bij zwart als alle kleuren samenkomen. En dan heb je de eerste groeifase voltooid. En dan ben je een zwarte band, dat is gemiddeld na zo'n 3 jaar. Zo ongeveer 300 uur trainen. Dan kan je een zwarte band halen. Ik wil dat jullie aan je ouders beloven om net zo hoffelijk te zijn thuis en op school als dat je hier in de les bent. Dus we slaan geen andere kinderen. We zeggen netjes ja mama of ja papa.
We zorgen dat we goed luisteren. Dat is niet zo. Ja, mama. Hij weet goed hoe het niet moet, hè, jongens. Overeind, zie je? Ja, nee. Hofferen.